om te kijken of er nog restanten van de in 1732 afgebroken Hinnemastaten in de grond zitten, werd er dinsdag een geofysisch onderzoek gedaan op de plek waar deze staat ooit stond. Daarbij scant een grondradar het hele terrein van de voormalige stins bij Jelsum om helder te krijgen of er nog fundamenten, kelders of bijvoorbeeld waterputten terug te vinden zijn. Het initiatief komt van de expositiecommissie van Dekemastaten. Er is nooit onderzoek gedaan, tenminste niet op dit statenterrein zelf. Dus het leek ons aardig om eerst te kijken van zit er inderdaad nog wat in de grond. Het zou ook kunnen zijn dat tijdens het afgraven van de terp ook een heleboel bakstenen uit het terrein zijn gehaald. Dus het zou kunnen dat er niks meer in zit. Vandaar ook dat we nu eerst gaan kijken met grondradar of er inderdaad nog verstoringen in de grond aanwezig zijn en of er eventueel nog resten van de fundamenten aanwezig zijn. Is dat inderdaad het geval? Dan willen wij proberen om in de loop van het voorjaar hier met de werkgroep archeologie van de Leeuwarder Historische Vereniging Aart Leffert en met vrijwilligers van Dekemastaten om een kleine bescheiden opgraving hier te doen. Om te kijken, daar kunnen we nog wat vondsten eruit halen. En het is dan ook de bedoeling dat die direct in de tentoonstelling op Dekemastaten terecht gaan komen. De aanleiding is een jaarlijkse kleine tentoonstelling in Dekemastaten in Jelsum. Dit jaar willen de initiatiefnemers daarin aandacht geven aan Hinnemastaten, dat al rond 1500 ten oosten van Jelsum stond. Een staten die naast de belangrijke adellijke familie Donia ook de woonplek van de 17e eeuwse theoloog Balthasar Becker is geweest. Het terrein is tegenwoordig eigendom van Staatsbosbeheer en wordt gepacht door de gemeente Leeuwarden. De gemeente Leeuwarden betaalt ook de €1200 aan kosten voor dit onderzoek met de grondradar. Met deze ga ik tot anderhalf, soms twee meter ga ik kijken. En met dit apparaat ga ik gewoon een heleboel lijntjes hier heen en weer lopen. En dan krijg ik overal reflecties van wat er in de bodem zit. Ik heb een GPS erop gezet voor een plaatsbepaling. En als de datakwaliteit goed is, en dat verwacht ik wel, dan kan ik daarna een kaart maken. En dan hopen dat we kunnen zien waar eventueel nog muurresten zitten of puinconcentraties. En ja, zo gaan we dan puzzelen. Het is een soort schat zoeken. Ik doe mijn werk, ik ben heel veel stappen aan het maken, maar ik weet pas later wat ik ga tegenkomen. Of het nog restanten van Hinnemastaten in de grond zitten, zal dus pas over een aantal weken bekend worden. Daarnaast zijn er plannen om te kijken of er op termijn wat met het terrein gedaan kan worden om duidelijk te maken dat er ooit een staten stond. Daarover willen de initiatiefnemers van dit onderzoek nog om tafel met Staatsbosbeheer.